Cambuur bij Leeuw Middelzee wordt mede mogelijk gemaakt door Brandsma, koffie, thee en apparatuur, Balans, onafhankelijke financiële dienstverlening, Energieinspectie Friesland, verduurzaamd vastgoed en Bier en Ballen voor ondernemers die met de factor fun zaken doen met elkaar. Trotse supporters van SC Cambuur. Welkom bij Leeuw Middelzee Cambuur TV. Morgen speelt Cambuur thuis tegen Topos. En de ploeg van trainer Henk de Jong zou zich graag willen revancheren. Want er is afgelopen vrijdag gelijk gespeeld tegen Maastricht 0-0. Voor Ragnar Orad Magoen is het een extra speciale wedstrijd. Hij speelt tegen zijn oude teamgenoten van Topos. Hij heeft daar 46 wedstrijden gevoetbald. En wij gingen het even hebben over zijn oude club Topos. Ja, het is wel een mooie wedstrijd voor mij. Natuurlijk anderhalf jaar daar gevoetbald. En echt naar mijn zin gehad. En ook wel een beetje het begin van mijn profcarrière, om zo maar te zeggen. Ja, je hebt daar 46 wedstrijden gespeeld. Je bent er ook geboren. Heb je daar nog goede contacten? Ja, hele goede contacten. Ik spreek die trainer gewoon af en toe. Die jongens die daar in het team zitten, die ken ik natuurlijk heel goed. Die spreek ik ook gewoon bijna dagelijks, zeg maar. Dus ik heb nog wel goede contacten met hen. Ja, je bent hier aan het begin van het seizoen gekomen. De eerste twee, drie competitiewedstrijden op de bank begonnen. Maar je hebt je echt in de basis geknokt, hè? Ja, gelukkig wel. Ik kan nog steeds rekenen op een basisplaats. En dan komen natuurlijk elke wedstrijd ervoor te zorgen dat ik de week erop weer gewoon in de basis kan beginnen. Maar ik ben blij dat ik nu al zoveel wedstrijden in de basis heb mogen beginnen. Wat verwacht je van morgen? Ik verwacht wel natuurlijk een lastige wedstrijd. We moeten, ik denk, voor onszelf gewoon wel wat rechtzetten ten opzichte van vorige week. Ik denk dat we daar niet tevreden mee moeten zijn. Dus we moeten het wel gewoon weer goed oppakken. Ik denk dat Topos een lastige tegenstander is met een apart systeem, wat ik zelf ook heb gespeeld, wel redelijk verdedigend ook. Dus daar moeten we gewoon deze niet te komen. Maar ik denk dat we genoeg kwaliteit hebben om daar doorheen te spelen. Cambuur zal het moeten gaan doen zonder de geblesseerde Jamie Jacobs. De middenvelder heeft last van zijn lies en Cambuur kan hem goed gebruiken, want de middenvelder scoorde dit seizoen al 6 keer. Giovanni Korte is er morgen ook niet bij. Zijn enkel klapte vandaag op de training dubbel en is daarmee geblesseerd uitgevallen en moest vroegtijdig afhaken. We spraken ook nog met trainer Henk de Jong over tegenstander Topos. Trainer Henk de Jong, morgen Topos. Wat voor tegenstander is dat? Dat kan een hele lastige ploeg zijn. Dat heeft ook met hun systeem te maken, het 5-3-2. Ja, dat is vaak lastig te bespelen. Alleen wij kijken wel hoe kunnen wij daar tegen spelen en hoe kunnen we daar ons voordeel mee doen. Zo zijn we tactisch dan bezig. Dat geldt ook voor het van Topos naar ons toe. Hè. Dus wordt weer heel interessant. Alleen het kan een moeilijke wedstrijd worden. Maar het gaat op het eind van de rit om de 3 punten. Is dit misschien ook een extra uitdaging, want je speelt vorige week gelijk tegen MVV. Een beetje een matige wedstrijd, om het zo te zeggen. Hoe de groep hierop gaat reageren? Die groep is gewoon top. Kijk, we moeten meer naar onszelf kijken. In de zin van, hoe doen we zo'n dag naar Maastricht, hè, met files, et cetera. Je weet zelf, als je uren in een auto of in een bus hangt. Ja, ik heb nu 2 keer gezien, PSV uitvonk het een beetje. En nu, misschien moeten we de dag anders indelen. Hè, en dat heeft ook met financiën te maken. Nou, daar staat de club wel achter me, hoor. Dus daar gaan we naar kijken. En dan hebben we het ook afgesloten. Want die jongens doen iedere dag hun best. Dat is niet normaal. En gelukkig zijn we dan ook maar mensen. Hè? En meer zijn we ook niet. Hè? We zijn net begonnen, 2, 3 maanden terug. Geen verwachtingen. En nu staan we volgens mij bovenaan. En dan is het ook leuk dat mensen meer van ons verwachten. En ik moet MVV de complimenten doen. Want die deden het ook goed. En dan morgen Topos. Is dat dan lekker? Meteen weer een thuiswedstrijd? Meteen weer gewoon voor eigen publiek laten zien om die 3 punten te pakken? Ja, mooi man. Dit is toch fantastisch om hier te spelen. Tenminste, heb ik altijd zo gevoeld. Hè. Dat was ook een van de eerste dingen toen Aad de Graaf me belde, weer buiten kwam. Ja, ik zeg graag, want ik wil weer naar het stadion. Hè, er zit leven in en de mensen staan ook achter ons. Hè. En morgen kunnen we best wel eens moeilijk hebben, dus we moeten ook geholpen worden. Want dan moeten we toch zien dat we die overwinning eruit trekken. Merk je ook dat het hier echt leeft? Hè? Dat Cambuur, het gaat goed, de fans zijn enthousiast. Merk je dat er ook een bepaalde sfeer aan komt? Ja, ook een hoog verwachtingspatroon. Hè? En dat vind ik ook mooi. Dat hoort bij Leeuwarden. En dan is het ook even zwart-wit, maar wel mooi. Ze staan wel achter ons. En ik merk het van de week. Hè. We zaten met het investeringsfonds, mocht ik nog een verhaaltje meedoen. En samen met anderen. Ja, dat leeft. Maar ook als je op straat loopt of in Drachten bent. Het leeft. Hè. En dat is mooi voor de supporters van de club en voor de club. Maar ook voor ons om in te spelen. Cambuur speelt morgen om 8 uur thuis tegen Topos en zal live verslag op de radio worden gedaan door Jelmer Wijnstra en Yannick Masson. Volgende week zijn we er weer, dan speelt Cambuur uit tegen Jong Utrecht. En ik wens je alvast een fijn weekend. Tot morgen!